Het woord is aan de heer Sporen. Collega's, meneer de premier. De rode draad, en het is hier al vaak gezegd, door het regeerakkoord was het creëren van jobs. In de voorbije 2,5 jaar heeft uw regering dan ook verschillende initiatieven genomen die zowel het werk verschaffen als het werken zelf aantrekkelijker moeten maken. En de taxshift, ook al vernoemd, is daarbij een belangrijk instrument om zowel die competitiviteit en die jobcreatie te stimuleren, maar ook tegelijkertijd om de koopkracht van die werknemers te verhogen. Eerst en vooral, zoals collega het gezegd heeft, voor die lagere inkomensgroepen. Tot onze grote verbazing stellen we echter vast dat de vakbonden, die toch onze partners zouden moeten zijn in de ambitie tot jobcreatie, dat die het gevoerde regeringsbeleid deze week volledig afkraken in een gezamenlijk persdossier. De vakbonden vinden dat de taxshift te weinig nieuwe jobs oplevert en te veel geld per job kost, terwijl het planbureau in haar rapport van maart nog spreekt van een verwachte jobcreatie van 257.000 bijkomende jobs in de komende periode 2017-2022 en dat het vooral gaat om jobs in de privésector. En inderdaad, Europees commissaris Marianne Thyssen heeft deze ochtend nog in dit eigenste parlement bevestigd dat er een rechtstreekse link is tussen die taxshift en eigenlijk het creëren van bijkomende jobs. Daarnaast beweerden vakbonden ook dat de taxshift leidt tot minder inkomen voor de werknemers, terwijl een recent rapport van de Nationale Bank zwart op wit aantoont dat de gemiddelde koopkracht van onder uw regering de laatste 2,5 jaar opnieuw is gestegen. En dan heb ik het over reëel bestedingsvermogen, dus dat is inclusief allerlei prijsstijgingen die daar ook mee gepaard gaan. Meneer de premier, we zijn eind 2014 een project opgestart dat nu ongeveer halverwege is. Er is zeker nog veel werk aan de winkel. Er zijn dingen die zeker niet perfect zijn, er mag kritiek zijn, maar we mogen toch niet aanvaarden dat een aantal goede en structurele noodzakelijke hervormingen op een ongenuanceerde manier en met halve waarheden in diskrediet en eigenlijk zelfs in gevaar worden gebracht, terwijl verschillende objectieve instanties, zowel op Belgisch als Europees niveau, bevestigen dat er wel degelijk resultaten zijn. Vandaar mijn vraag. Bent u het met mij eens dat de gezamenlijke vakbonden, dat hun analyse, dat toch wat overdreven en eenzijdig negatief is en dat uw regering wel degelijk resultaten kan voorleggen? Gaat u in de komende dagen vanuit de regering een initiatief nemen om die vakbonden daarvan te overtuigen en tenminste de informatie naar de bredere bevolking en de middenstandsorganisaties een beetje bij te sturen? En bent u van plan om toch op die weg verder te gaan voor die noodzakelijke structurele hervormingen tot een goed einde te brengen? Ik kijk uit naar uw antwoord. Dank u, meneer Sporen. Het woord is aan de eerste minister. Monsieur le Président, chers collègues, nous sommes pratiquement à la moitié de cette législature. Il y a 2 ans et 6 mois, sur base d'un programme de gouvernement, nous avons démarré un processus de réforme avec, c'est vrai, une ambition à la fois de soutenir la création d'emplois en la mettant au cœur de notre projet économique, politique, au service de la capacité de financer les protections sociales et en même temps avec l'ambition, en parallèle, de progresser pour faire en sorte que l'assainissement budgétaire soit au service de l'ensemble de nos concitoyens. Et donc, je voudrais partager avec vous un certain nombre de réflexions. Oui, il était nécessaire, comme nous l'avons fait, de mettre les points sur les i de la confiance et de la cohésion entre nous. C'est dans ce sens qu'après des propos qui ont été exprimés par une secrétaire d'État, j'ai eu les entretiens nécessaires, j'ai communiqué les messages utiles. Je ne tolère pas qu'il y ait une déloyauté au sein de la majorité. Et dans cet esprit-là, j'ai considéré aussi qu'il était nécessaire, aussi bien au sein du Cairn avec les vice-premiers ministres qu'avec les présidents de parti, de constater une volonté, une ambition d'agir pour poursuivre des réformes. Onze overtuiging, en dat is cruciaal in deze omstandigheden, dat is het feit dat na 2 jaren structurele beslissingen, men kan alles vertellen, men kan alles zeggen. Ik heb gehoord, men vraagt sacrifice aan de bevolking. 105 000 emplois supplémentaires, le pouvoir d'achat qui monte pour les bas et pour les moyens salaires, conséquence de nos décisions. Conseil supérieur des finances, Banque nationale, Bureau du plan, OCDE, l'ensemble de ces instances constatent les résultats qui sont enregistrés et nous allons poursuivre.
Voor de volgende maanden. We zullen hard werken met een duidelijke methodiek en met sterke engagement. Wat zijn de concrete prioriteiten? In 3 bijzondere ministerraden tussen vandaag en de zomer. We zullen 3 belangrijke, cruciale thema's op de orde van de dag indienen voor bijkomende structurele, fundamentele beslissingen. Eerste punt, veiligheid, justitie, defensie. Dat blijft een belangrijke uitdaging voor onze maatschappij. Iedereen is er bewust van, punt 1. Punt 2, economische ontwikkeling en jobcreatie. Inderdaad, meneer De Waal, dat is de beste manier voor een duurzame en een definitieve sanering van onze begroting. En derde punt, de sociale aanpak, de strijd tegen armoede. Dat zijn ook fundamentele elementen in ons regeerakkoord. En natuurlijk, de zomer gaat een belangrijk moment zijn. Omdat de zomer dat is een moment waar het mogelijk zal zijn de voorbereiding van het budget 18 en ook misschien 19 te beslissen. Dat is dus een belangrijk moment voor de tweede helft van de legislatuur. Nous avons donc l'occasion, 3 conseils des ministres spéciaux à côté des conseils des ministres ordinaires chaque semaine que nous allons continuer à tenir. Et enfin, autour de l'été, sur base des chiffres dont nous disposerons à ce moment-là, nous trancherons des questions complémentaires pour soutenir le développement économique et la capacité de créer des emplois supplémentaires. Et je me sens bien. Moi, je ne rougis pas des résultats qui sont engrangés à ce stade-ci. Je constate par exemple qu'il y a aujourd'hui 2 fois plus de personnes chaque mois qui font le choix de devenir indépendants par rapport à la législature précédente. Je constate qu'il n'y a jamais eu aussi peu de faillites depuis les dernières années. Je constate que la confiance des consommateurs est en hausse. Dernier rapport du World Economic Forum, nous avons gagné des places supplémentaires dans la compétitivité. Ça montre qu'effectivement, il y a du chemin, il y a du pain sur la planche, mais dans vos yeux, Monsieur Minga, je vous le dis, nos choix économiques sont les bons parce qu'on crée des emplois et de cette manière-là, on réduit durablement nos déficits et on fait en sorte de transmettre aux générations qui vont nous suivre un pays dans le cadre duquel le développement économique est au cœur de la capacité de financer des protections sociales. On prend des responsabilités pour réformer les pensions, on prend des responsabilités avec courage pour faire en sorte que les soins de santé puissent être garantis aujourd'hui et demain. C'est le cap que nous tenons, c'est le cap que nous allons tenir. L'accord de volonté entre les 4 parties est solide, il a été réaffirmé sans ambiguïté durant les dernières heures. Nous allons regarder l'avenir avec confiance et avec conviction que le chemin qui est pris est le seul chemin pour donner des perspectives utiles sur le plan économique et donc sur le plan social. Merci, Monsieur le Premier ministre. Les répliques, les sporen. Ja, meneer de premier, uw antwoord stelt me gerust. En het is goed om te horen dat de regering niet alleen op die ingeslagen weg zal voortgaan, maar nog een versnelling hoger zal schakelen. Om die structurele hervormingen verder te finaliseren. Om te leiden tot duurzame groei. En waar inderdaad die economische vooruitgang en de sociale vooruitgang elkaar versterken. Daarnaast wil ik toch benadrukken dat jobcreatie weliswaar cruciaal is, maar dat het even belangrijk is om die jobs ook ingevuld te krijgen. En ik denk ook dat de regering daar volop moet verder op blijven inzetten om die doelgroepen die het moeilijker hebben om die stap naar die arbeidsmarkt te maken, om die te blijven ondersteunen en te begeleiden. En tenslotte, dit is een hele zware uitdaging. Ik denk dat we het daar allemaal over eens zijn. En ik zou dan vandaag ook iedereen willen oproepen. Dat gaat over politieke partijen, dat gaat over middenveldsorganisaties en zeker ook de vakbonden, om dat op een constructieve manier te doen, om hier aan mee te werken, want uiteindelijk komt dat ons allemaal te goede. Dank u, meneer Sporen.